Welkom bij Schaaldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeek en deze keer zit ik in de studio met mijn collega Riksta. Welkom Riksta. Dank je. Nu een keer aan de andere kant van de tafel. Ja, leuk. Maar wil jij nog eens een keer uitleggen, wie is Riksta nu eigenlijk? Ja, nou, mijn naam is Riksta en onderwijspionier in hart en nieren. Ik heb ongeveer bijna 30 jaar ervaring in het onderwijs als leerkracht, als IB'er, als schoolleider, als onderwijsadviseur. En ik heb in en tijdens corona de Academie voor Ontspannen Onderwijs opgericht. Omdat ik dacht, nou, het onderwijs is verre van ontspannen. Laten we daar eens wat aan doen. Ik denk dat als je de krant leest, dat je daar inderdaad wel een voorzichtige conclusie uit kunt trekken. Ja, denk ik dan. Precies. Ja. Riksta, het onderwijs. Vertel wat meer over het huidige onderwijs wat we nu eigenlijk kennen. Ja. Wat ik in die afgelopen 30 jaar zo'n beetje heb ervaren, is dat we hebben natuurlijk te maken met een hoog ziekteverzuim, we hebben te maken met een hoog verloop. En daar ben ik eens onderzoek naar gaan doen van oké, hoe komt het nou dat er zo'n hoog ziekteverzuim is en zo'n hoog verloop binnen, onder leerkrachten, maar ook onder schoolleiders. We kampen natuurlijk met serieuze leerkrachten en schoolleiderstekorten. Ja. En dat doet iets met de kwaliteit van ons onderwijs. En dat zie je ook. Dus de staat van het onderwijs was natuurlijk een rapport wat vorige maand is uitgekomen over de basisvaardigheden van de leerlingen. Ja. Scholen hebben ze met elkaar vergeleken van oké, hoe komt het nou dat er zoveel verschillen zijn onder scholen. Daar zijn ook conclusies aan verbonden. Wat op zich natuurlijk logisch is. Dat als je op een school werkt waar je bijvoorbeeld te maken hebt met kinderen met specifieke onderwijsbehoeften. In bijvoorbeeld, als je het hebt over de grote stad. Ik heb ook in Den Haag op een multiculturele school gewerkt. Dus daar weet ik ook wel iets van. Dat vraagt iets van je als leerkracht. Dat vraagt ook iets van je als schoolleider. Nou, tel daarbij op dat de werkdruk of de ervaren werkdruk eigenlijk alleen maar toeneemt. Ja. En dan met name de emotionele werkdruk, want dat is echt, met stip staat dat op één. Als het gaat over wat ervaren mensen nu als ze in het onderwijs werken. Wat ervaren mensen nu als ze spanningsklachten ervaren of werkdruk ervaren. Dan gaat het heel erg over die emotionele werkdruk. Nou, dat is op zich wel interessant genoeg. Maar je kan je voorstellen dat op het moment dat je natuurlijk op een school werkt, waarbij er hele spannende dingen gebeuren, dat een nog hogere werkdruk legt op die leerkrachten en schoolleiders. Waardoor het gevaar is dat er nog meer leerkrachten weggaan, dat er nog meer leerkrachten uitvallen. Nou, en dan zie je dus ook dat dus die kansenongelijkheid creëert. Dus wat ik eigenlijk wil beogen met mijn Academie voor Ontspannen Onderwijs, is dat we gaan kijken van waar kunnen we nou patronen doorbreken in het onderwijs? Waar kunnen we nou kijken van wat hebben we nou nodig om ervoor te zorgen dat mensen gewoon met passie en plezier hun werk kunnen blijven doen. Want onderwijs is gewoon ook heel erg leuk. En dat is het jammere van, wat natuurlijk vaak in de media onder de aandacht komt, is de hoge werkdruk, is ziekteverzuim, is het verloop, is alle ellende die er is en de kwaliteit die naar beneden holt en hoe vreselijk dramatisch het allemaal is. En ik zeg niet dat dat niet belangrijk is om onder de aandacht te brengen. Alleen wat dus gebeurt is, laten we eerlijk wezen, mensen staan niet joelend in de rij voor de opleidingen om de pabo's te gaan doen. Er gaan sowieso al heel weinig mensen minder mensen meer dan gewenst naar de PABO natuurlijk, om de opleiding tot leerkracht te doen. Ik ben daar zelf er ook eentje van. Dat dateert wel uit een ver verleden. Maar het is wel zo en de tendens is niet veranderd. Ja. En jij gaf net aan, de staat van het onderwijs, dat gaat voornamelijk over hoe in bepaalde gebieden leerachterstanden kunnen zijn of dat het niet op het niveau zou zijn wat we zouden wensen. Maar het zegt eigenlijk helemaal niks over degene die voor de klas staat en de schoolleider, dus de leerkrachten en de schoolleider, die op die school natuurlijk eigenlijk goed in hun vel voor de klas moeten staan. Ja.
Daar gaat het volgens mij gewoon om. Ja, en het is ook, weet je, ik bedoel, als je het met onderwijsmensen onder elkaar, weet je, het is gewoon, het is echt een vak apart. Het zijn vakidioten. Mensen doen dat met de ziel en zaligheid, met alles wat we in ons hebben. Staan we elke dag weer mooi onderwijs te maken. Dat kunnen we ook niemand uitleggen, dat is gewoon, zo doe je gewoon. Ja. Maar wat je nodig hebt, wat je nodig hebt, en aan met name emotionele intelligentie, om het vak uit te kunnen oefenen op een manier die en de kwaliteit van het onderwijs waarborgt, maar ook dat je dat met passie en plezier kunt blijven doen. Dat is niet iets wat ik heel erg terugzie in opleidingen, cursussen, nascholingen, whatever. Omdat we dus daarin heel veel waarde hechten aan die cognitieve ontwikkeling. Dus op het moment dat je zegt van ons hele onderwijs, en dat is al 200 jaar zo, is ontstaan in een tijd dat de kinderen naar school moesten. En dat was een heel groot goed en dat was fijn, zodat we niet meer kinderarbeid hadden en dat kinderen gewoon naar school konden gaan. Fantastisch. Ben ik voor cognitieve ontwikkeling, feitenkennis, leren lezen, rekenen, taal, schrijven. Allemaal hele belangrijke basisvaardigheden. Maar daarnaast, en dat zie je natuurlijk ook in de ontwikkeling van de tijd, hebben we andere vaardigheden nodig om ons überhaupt staande te kunnen houden in het leven, om te kunnen gaan met tegenslag, weerstand, alle toeters en bellen van het leven. Maar ook vraagt het iets van onderwijsprofessionals. Op het moment dat ik een interview heb met mensen die de opleidingen verzorgen, zeggen ze letterlijk van, als wij mensen afleveren, de studenten afleveren, die vers van de pers, zeg maar, die het werkveld ingestuurd worden, hebben ze eigenlijk niet genoeg kennis en vaardigheden om hun vak uit te kunnen oefenen. Nou, dan moet je eens tegen een hersenchirurg zeggen. Zou toch een beetje lullig zijn? Het zou vervelend zijn, ja. Als iemand van een opleiding geneeskunde afkomt en zegt van, nou ja, je doet wel hartstikke je best, maar nou ja, je kan eigenlijk niet genoeg opereren, dus het is jammer als een patiënt af en toe sterft. Ik bedoel, en toch sturen wij onze kinderen, of de kinderen, verplicht naar school. En creëren we die situatie min of meer ook een beetje voor de klas. Ja, precies. Nou, en daar zie je dus ook heel veel misgaan. Dus ik heb natuurlijk in die 30 jaar ontzettend veel studenten begeleid. Ik heb bij schoolopleider geweest. Ik heb vorig jaar januari 5 dagen op de NOT gestaan om interviews af te nemen en mensen vragen te stellen van, hoe zit het dan en wat kunnen jullie ons daarover vertellen als het gaat over wat heb je nodig om goed onderwijs te maken. Dan is emotionele intelligentie niet het eerste waar mensen aan denken. Dat is niet een vaardigheid waarbij mensen zeggen van, nou, laten we dat eens doen, want als we dat in orde hebben, of als we die vaardigheid beheersen of die intelligentie ontwikkeld hebben, nou, dan is de rest peanuts. Terwijl op het moment dat je daar wel evenredig veel waarde aan gaat hechten als aan je cognitieve intelligentie, wordt het onderwijs A, een stuk leuker, B, een stuk makkelijker. En C, als je dus de kinderen laat zien hoe dat gaat, hoe jij omgaat met spannende momenten, hoe jij een lastig oudergesprek voert, hoe jij omgaat met gedrag in de klas waarvan iedereen denkt, nou en nu? Dan leer je die kinderen dus ook een bepaalde mate van emotionele intelligentie. Dan zien zij aan jou hoe jij dat dus doet als onderwijsprofessional. Kinderen moeten het ergens leren. En kinderen leren niet zozeer van wat we zeggen, maar kinderen leren zoveel meer van wat we doen. Ja. Dus op het moment dat wij zelf die vaardigheden niet hebben, zien kinderen dus aan ons dat we eindeloos over onze grenzen heen gaan. Onderwijsmensen zijn natuurlijk hartstikke leuk dat we vakidioten zijn, maar dat betekent ook dat we werk-privé soms niet zo lekker kunnen scheiden. Dat betekent ook dat we 's'avonds om 11 uur nog eens even de laptop openklappen om nog even iets af te maken. En dat is een keer niet erg. En als dat nog oké voelt, is dat prima. Dat is logisch, Maar op het moment dat je daarmee dat doet omdat je vindt dat het moet, en dat is elke dag, en je voelt niet eens meer wat je lijf daarover te vertellen heeft. Je negeert het dus gewoon. Nou ja, je voelt het niet eens meer. Dus op het moment dat je niet eens meer voelt dat er een grens is, ga je daar natuurlijk structureel overheen. En als je dat maar lang genoeg doet, dan heeft je lichaam daar op zich ook wel een mening over. En dat is dus wat ik heel erg mis zie gaan in het onderwijs. Dat we eigenlijk niet eens meer voelen waar die grenzen liggen. En dat heeft dus te maken met je emotionele intelligentie. Heeft dat ook niet te maken met leiderschap over jezelf? Ja, zeker.
Ja. En misschien ook wel, zoals jij dat volgens mij zegt, daadkrachtig leiderschap. Ja. Dat je voor jezelf kunt bepalen van, jongen, luister, dit voelt niet goed. Ik doe dit dus niet. Ik ga het anders doen. Ja, ja, daadkrachtig leiderschap, dat noem ik altijd omdat emotionele intelligentie eigenlijk samengaat met daadkrachtig leiderschap over al die stukken die nou even niet zo comfortabel voelen. Dus op het moment dat je een jonge leerkracht hebt of een jonge schoolleider die, nou ja, even onerbiedig gezegd, voor de leeuw wordt gegooid en aan zijn eerste onderwijsjaar begint. Eerste klas, gaat u maar. Daar gebeurt van alles. Daar kan ik over meepraten hoe dat was als beginnend schoolleider of beginnend leerkracht. Ik bedoel, geen dag is hetzelfde en elke dag is weer één groot avontuur. Maar op het moment dat je dus eerlijk gezegd geen flauw idee hebt hoe je om moet gaan met... ik had bijvoorbeeld... ik geloof dat ik... Mijn eerste jaar had ik een kindje in de klas. Dat was een meisje. Ze was geboren met een waterhoofd. En ze sprak nog geen Nederlands, want ze kwam uit Colombia, geloof ik. Ze droeg een luier. En er werd gezegd van, nou, ze is wel zindelijk, maar dat was natuurlijk niet zo. Ondertussen had ik er nog 31. Dus met wat specifieke onderwijsbehoeften links en rechts, waaronder een jongetje die meer in de gordijnen hing dan dat hij op zijn stoel zat. Dus dat kwam er ook nog eens bij. Hartstikke leuk. Het was een fantastische tijd. Alleen, echt, ik heb daar ontzettend van genoten. Alleen op het moment dat ik hou daarvan. Ik hou van de dynamiek, ik hou van de reuring, ik hou echt van het onderwijs. Alleen als je me nou vraagt van, wanneer dacht iemand dat dit een goed idee was? Dan moet ik toch eerlijk zeggen van, beginnende leerkracht, kindje met specifieke onderwijsbehoeften, was een uitdagende klas, ik had er al 31. Zou ik als schoolleider een andere keuze gemaakt hebben, weet je? Maar dat is wat het is. En het feit dat jij zegt van, ja, ik vond dat leuk, hè, die reuring, dat is fantastisch. Ja. Maar hou je dat 5 tot 10 jaar vol als leerkracht? Hou je niet vol. Volgens mij niet. Totaal niet. Nee, als je niet echt tot in je tenen voelt dat je daar tegen opgewassen bent, dat je ermee kan dealen, dat je niet zo heel anders wordt. En dat bedoel ik met daadkrachtig leiderschap ontwikkelen over je emotionele intelligentie. Dat betekent dat op het moment dat er een mevrouw je klas binnenkomt zeilen, bijna 2 meter lang, want ze werkte in de bouw, ik zal het nooit meer vergeten, was mevrouw Kip. En die had 2 kinderen. Ze was opzichter in de bouw. Nou, dat echt, jongen, dat was een fantastisch mens. Ik hield echt van haar. En ze had 2 kinderen, Jimmy en Shirley. En dan kwam ze die kinderen ophalen. En dan, had ik haar kind aangesproken op gedrag of weet ik veel wat. En dan kwam ze de klas binnen. Nou, ga je mee, Pik? En wat heb je nou weer uitgevreten? En de volgende dag, als ze de bui niet had, dan stond ze met een paraplu voor me te zwaaien. En dan zei ze, ben je nou bang om een klap op je mel te krijgen? Dan moest ik even ademhalen. Ja. En dan, ik geloof dat ik het beste antwoord had gegeven wat ik had kunnen geven, is, mevrouw, dat is het risico van het vak. Nou, ze lag helemaal in de deuk. Dus je moet over een bepaald soort humor beschikken. Je moet het leuk vinden. Je moet het gevoel hebben van, oké, ik sta hier eigenlijk wel met trillende knieën en klotsende oksels. Maar hey, I'll wing it. En in al die jaren heb ik dus geleerd om voor mezelf oké te leren zijn met momenten die erbij horen. Die zo ontzettend oncomfortabel voelen dat je soms gewoon wilde dat er gewoon een heel groot gat in dat klaslokaal ontstaat waar je gewoon heel diep in kan verdwijnen. Ja. Of als schoolleider toen ik een gesprek moest voeren met ouders die weet ik veel, die liever zagen vertrekken dan komen. Dat doet iets met je. En, nou, dat dus. Ja. Het is niet alleen zozeer die mevrouw die met een paraplu voor je neus staat om je wat duidelijk te maken. Ouders die komen vertellen waarom jij het niet goed gedaan hebt. Dat zijn heel veel situaties waar ik al van denk, hallo. Ja. En het is, weet je, ik chargeer het niet. Hè? Ik bedoel, dit is gewoon de dagelijkse praktijk. Nee. Dit is aan de orde van de dag. Er is altijd wel iets. Ja, er is altijd wel ergens een klas die ontploft. Een huilende leerkracht zit in het kantoor van de schoolleider. Net als je in een call wil, dan zet er iemand op je deur
koffiemoeder te rammen omdat de wc zijn verstopt, weet ik veel. Er gebeurt altijd wel iets. Ja. Daar moet je van houden, dat moet je leuk vinden. Dus het is geen baan van 9 tot 5. Of je loopt gillend weg. Of je ontwikkelt dus spanningsgerelateerde klachten. En dat is echt een kwart van de mensen die in het onderwijs gaan werken. 25% komt vroeg of laat thuis te zitten met stressgerelateerde klachten of een burn-out. Nou, daar ben ik er zelf ook één van. Dus daar heb ik ontzettend veel van geleerd. Namelijk dat je dus zult moeten leren dealen, omgaan met al die dingen die op je pad komen, die het vak ook van je vragen, om daar op de een of andere manier een soortement van oké mee te leren zijn, ook al voelt dat heel erg oncomfortabel. Nou, en dat stuk, dat noem ik dus sociaal tussen aanhalingstekens emotionele intelligentie, omdat dat je namelijk helpt om ergens in dat hele verhaal ook nog de humor ervan in te zien. Want anders is je werk gewoon niet meer leuk. En dat is iets wat ik zo graag aan onderwijsmensen wil meegeven, aan studenten wil meegeven, aan schoolleiders wil meegeven. Want het is echt een heel leuk vak. Alleen dit is een stuk wat je gewoon kunt leren. Het is geen rocket science. Het is geen ingewikkelde, 80 jaar gedurende studie. Het is gewoon een spier die je kan trainen. Daadkrachtig leiderschap over je emotionele intelligentie. En volgens mij ga jij dat op dag 29 mei ook vertellen, uitleggen, laten zien. Ja. Hier in het Ledeltheater. Ja, hoe leuk is dat? Ja, dat is geweldig, toch? Het wordt echt zo leuk. Het wordt echt een feestje. Ik heb een fantastische lezing gemaakt met goud en glitters. En, leuk. Hey. Ja, want ik vind lezingen namelijk heel vaak heel saai. Dus onderwijs is heel erg van de inhoud. Again, omdat we dus heel veel waarde hechten aan die cognitieve intelligentie met veel pijlen en bollen gezelligheidspresentaties. Nou, daar heb ik in die 30 jaar echt genoeg van voorbij zien komen. Wat niet wil zeggen dat het niet heel interessant en boeiend is. Maar soms ook best wel een beetje saai. Dus ik denk, ik ga het anders doen. Ik ga er echt een feestje van maken. Dat is leuk. Dus iedereen die het leuk vindt om te komen kijken is van harte welkom. En het gaat echt over wat kun jij doen om daadkrachtig leiderschap te ontwikkelen over je emotionele intelligentie. En daarom heet hij ook Ontdek hoe daadkrachtig leiderschap leidt tot het goud van ontspannen onderwijs. Is dat ook alleen voor schoolleiders, CQ-leerkrachten? Of is dat op momenten van, ik bedoel, daadkrachtig leiderschap over mezelf, wat ik dus moet doen. Als je niet in het onderwijs zit, kom je ook, buiten het onderwijs, kom je ook hele idiote situaties tegen. Tuurlijk. Ik bedoel, het verhaal aan zich is wel gericht op het onderwijs. Het is natuurlijk een klacht die we ook heel veel binnen het onderwijs horen natuurlijk. Maar het wil niet zeggen dat het daarbuiten ook niet is. Nee, dus op het moment dat je zelf iets zou willen leren over je eigen persoonlijk daadkrachtige leiderschap, omdat jij bij een van de grote bedrijven hier in de regio werkt, of misschien wel zelfstandig ondernemer bent, of ik noem maar wat. Ja. Dan zou dat ook heel erg interessant zijn. Ontzettend. Want in die zin zijn het universele vraagstukken, het zijn universele vaardigheden. Het zijn dingen waarvan ik vind dat we dat gewoon standaard op elke school zouden moeten leren. En dat is dus ook mijn missie van, hey jongens, dit is belangrijk. Dit is iets wat we nodig hebben in het onderwijs om de patronen te doorbreken die we zelf gecreëerd hebben. Zodat we dus een beetje een gezelligere samenleving met elkaar creëren. En dat gaat natuurlijk, dat gaat natuurlijk breder dan alleen het onderwijs. Dus het onderwijs is natuurlijk eigenlijk, lullig gezegd, het staat bijna dagelijks in de krant. En hoe lullig het ook is. Ja. Dat er natuurlijk tekorten zijn, dat er veel ziekteverzuim is en dat soort dingen meer. Ja. Maar ook buiten het onderwijs herkennen we die klachten wel. Ja, dat is ook dus zo. Het gaat in principe over een universeel onderwerp. Alleen toevallig kom je uit het onderwijs vandaan. Ja. Maar de zaal mag natuurlijk vol hier. Ja, tuurlijk. En ik zou het echt heel leuk vinden als zoveel mogelijk mensen uit de regio zouden komen kijken en luisteren. Omdat het een geluid is wat ik graag wil laten horen. Wat natuurlijk gaat over, oké, wat kunnen we samen doen om die patronen te doorbreken? Hoe kunnen we de publieke druk opvoeren? Ik bedoel, we weten ook allemaal dat het onderwijs qua thema niet heel erg hoog op het prioriteitenlijstje staat op de politieke agenda. Nee, nou, daar vinden we ook iets van. Dat is niet handig. Want ik bedoel, als je zegt van dan gaan we niet in investeren, dan ziet de wereld er misschien over 20, 30 jaar nog veel rampzaliger uit dan nu. Dat zou ik niet voor kiezen.
Maar dat is dus inderdaad, als we natuurlijk maar met genoeg mensen zijn die zeggen, hey, dit vinden we belangrijk, dan komt natuurlijk weer een beweging die zegt van jongens, dit moet op de politieke agenda. En dat is ook wel een van mijn doelen, om te kijken van hey, wat kunnen we daarin met elkaar bewerkstelligen? Om te kijken van hey, het onderwijs is belangrijk, dit is wat we nodig hebben. We moeten goed voor onze mensen zorgen. Ja, helder. Zodat de mensen die er nu zitten met passie en plezier hun werk kunnen blijven doen. Toegerust Eigenlijk zijn. allemaal. Ja. En dat ga jij dus op 29 mei laten zien. En dat kunnen we dus niet doen als er nog meer mensen ziek worden uitvallen. En dan pas kunnen we met elkaar de kwaliteit van het onderwijs even praktisch bewaken. Hoe kan iedereen meer erover vinden? En hoe kan iedereen aan kaarten komen? Heel simpel naar? Je kan even op de site van het Leendert Theater kijken. Kijk. En anders kijk je even op de website van de Academie voor Ontspannen Onderwijs. Ja, dat is mooi. Dus op het Leendert Theater kun je zo aan kaartjes komen. Dus dat is geen enkel probleem. Ja. Nou, fantastisch. Ja. Ik hoop dat die lezing van jou werkt. Dat het inderdaad een heel mooi feestje is. En dat iedereen daar inderdaad ook die handvaten vindt die nodig heeft op dat moment. En eigenlijk gun ik dat ook gewoon aan iedereen. Ja. Dat zou het allemaal. Dat zou helemaal leuk zijn. Dat zou mooi zijn. Ja, super. Heel veel succes met je lezing. Ik dank je wel dat je hier in de studio was. Dit verhaal hebt verteld. Want ik denk dat het blijft dan belangrijk. En verhaal wat natuurlijk elke keer verteld moet worden. Ik wil de kijkers in ieder geval bedanken voor het kijken. En graag tot een volgende keer.